De 3 pakketten met de drugs waren onbeen bij het couriersbedrijf. Maar werkers vertrouwden de zaak net en hellen de bedrijfslieden erbij. Ze hadden de pakketten niet maken. Het gewicht klopte net met de pakketbon wat erop stier en hij had toen op een gegeven moment een onderzoek ingesteld. En daar kwam op een gegeven moment een seal, een soort plastic poetsje, maar kilo's witte poeder kwamen eruit. Nou, op dat moment had hij gedacht van dit is verkeerd spul, dit vertrouwen we net. Wij bellen de politie op en mijn collega's die binnen er west. De politie had de pakketten opgestuurd naar het Nederlands Forensisch Instituut. Daar bleken dat het om cannabis en ketamine gaat. Het gaat om ton. Als nou is een gram ketamine zit dan bij de 40-50 euro per gram. Dus tel maar uit. Wat voor spul is dat, ketamine? Ketamine, dat wordt gebruikt in de dierengeneeskunde. Het is een soort narcosemiddel. Het valt ook onder de wet geneesmiddelenvoorzieningen. En het wordt gebruikt door de jeugd in de party scene. De politie had dan net achter Helliken waar de drugs op deze manier verspreiden worden.